Ja, een verrassingsfotoshoot gaat men. Ja, dat vertel ik die stiekem aan, oké? Tja, nog een plakje vrij, het had zo wezen, maar... Oh, dat lijntje, jongen, ik krijg helemaal kramp in de kaken van je. Maar zo zie je, elke had zijn boormachine wat verlengd. Oh! Dat is een mooi goal! Uit het stadion rijden, de hele bal. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Van Joet een lietse verrassing die ik echt nog als verrassing hoor. Maar ik neem je hem wel even mee, want ik ga Joet een fotoshoot. Maar waarvoor, dat hoor ik nog even in het verschiet. Ik ga me hier even krullen. Ik klaai me daaruit om en door mijn make-up nog even. Eerder gaat Joet naar opa Herman en Beppe Sjoutje. En Sake gaat naar Squallen en die had vanmiddag Iva te watchen en daarna hadden ze voetbal. Dus we hebben een hele strakke planning. Komt heel nog goed. Ik ben heel benieuwd. Hey jongen! Wat hast u daar? Wat is dit? Oh, gelukkig! Gelukkig! Let me see. Trouw dat gatje. Oh ja. Wauw. Omdat het dit zijn bij een ding deel. Hier heet het u het lang? Nee, Oh. daar kan ik gewoon een keer achter. Oh, wat leuk. Ik dacht, waarom zit dit hier? Zijn het elkaar? Weet ik bij shit, dat komt om een dingje in. Ja? Weet ik geloerd uit hieruit komt. Aha. Dus daar, hoe skaaft het een beetje? Ja. Dan krijg je vonkjes. Dat is wel cool, toch? Ik zei correct, dus zoals een beetje met Ivan watje, hè? Ja, van de mat heb ik. Ja, want je hebt zo'n together naar het voetbal, je Ja. Ja. En dan brengt mem of hij hem en dan ho, zaken was die naar binnen maar jongen. En dan helpt hun uit en mem je hem erop. Alleen hij eet af. Ja. Waarom is iemand misschien wel? Ik weet het net, het just dan wel. Ja. Ja. We zullen nog even de laatste dingetjes doen. Tasken klassiekje, schoenen, jassen aan en dan gaan we die kant op. De fotoshoot is in Leeuwarden, dus ik ga via Burgum, daar breng ik Eeldaal, dan ga ik op naar Leeuwarden. En ja, ik ben heel benieuwd naar het eindresultaat. En zoals ik zei, waarvoor de fotoshoot is, dat liet ik je later nog even weten. Het is nog een verrassingsfotoshoot, had men. Ja, dat vertel ik die stiekem aan, oké? Ja, hij weet het wel. Kom maar, vertel ik het die wel? En de meesten nog net. De meesten doet eerst weten, hey. Doei. Nou, cool of cool? Cool. Sure? Cool. Hoi Hilda. Ik ben naar de wc. Ja, dat mag zelf doen. Dat is mijn zaken, Mike. Together naar de wc. Nou, gezellig. Even duo plassen. Nou jongens, ik zal de laatste dingetjes doen. Vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je hem goed. Bij mij. Is de kleef voor Ilda? Ja, zo. We gaan beginnen naar opa en... Nemo. Nemo. Opa Herman en Beppe. Zoutje. Opa Helemaal. Herman en Beppe. Sjoukje. In Burgum. Ja, dat is wat. Zo poem. Mem, jij echt wat. Zo tok. Zullen we die kant op? Zaken. Misschien wie het zaken. Die is onder squallen, dus dat denk ik net. Misschien wie het heid. Nou, doe maar even. Even naar Burgum. Opa Beppe leuk? Ja, hè? Zo. Oeh, ja. Dus de vatjes dat je nog... Ja. Go, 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 go. Oké. Ik zie je opa al zetten, nu, nou. Hallo. Frommes, ik ben het. Hey, Frommes. Hey, Frommes. Hey, skat. Zeg hoi, opa. Hey, wat heb jij bij je? De dokterskoffer, opa. Is dat de dokterskoffer? Ja, dus dat opa je het zien wordt, dan kan Ilda er maar redden. Hey, Frommes, skat. Hey, vriend. Hey, vriend. Doei. Ze shukt me net eens meer. Ja, doei. Nou, die vermaakt het aan je wel. Ze vindt het altijd machtig om je heen. Ga ik alle tijd voor haar altijd zo mooi. Ik vind altijd wel wat uit. Ik ga ook naar Leeuwarden. Nou, ik ben onkaam. Tja, nog een plakje vrij. Het had zo wezen, maar... Sommigen van jullie herkennen het misschien wel, want wij hebben hier ook de fotoshoot die bij de zusjes. En ook de fotoshoot van de eerste poster.
trouwens, mijn kwatten geef ik een fotoshoot doen voor de nieuwe poster. Want ja, Ildo weer nog echt een babytje. En dat kan natuurlijk niet meer. Dus ja, dus al je shoots. Nou ja, ik ga ervoor. Nou jongens, maar eens even zien. Een mooie blauwe achterwand. Ik kan je een beetje zien, dan ben ik hun kleuren. He, blauw en donkerblauw. Dus ik zet me even omklaaien. Ik pas er zo net bij. Ik krijg koffie, dat is altijd goed. Lekker. Ja, omklaaien. Zo, nog meer naar die... Ongeveer richting dit. Oh ja, zo. Ja, hoor. En misschien zet er iets liggen. Zo. Oh, zit er van mijn hollen. Ja. Maar ook, kijk, in dit beetje heen, dan komt er. Nee, het LED, ja, zij ja. Ja, mooi. Ja, het is Viel heel onnatuurlijk. Ja. Tjoch. Zo, hè? Ja. En een beetje enthousiast. Ja, en het blijft visa. Ja, dit. Ja, mooi. Het kind zo ook iets omheen, hè? Ja, dat is mooi, ja. Super. Ja, het is wel leuk, hoor, dit. Grappig, hè? Ja, lekker. Als zij het toch echt wel gaan. Ja, dan hebben we 2 opties. Het glas is wel wat rustiger, hè? Dan heb ik 2 grote dingen Ja. in de handen. Ja, nou dit Ja, mooi. verdient natuurlijk nog een beetje Ja. deze Tekst, ja. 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 Nou jongens, we gaan alle foto's, de positie ik nog een keer van een Griekse achtergrond in. Nou stuur ons even stromteren van of het zo goed is of wat er nog iets verrode worden maat. Ik hou de klein nog correct even om. Even afwachten dus. Nou, de foto's staan erop. Ik zie me weer omstroepen en dan weer op naar Broeksterwald. Ja jongens, ik ben echt heel erg tevreden. We hadden echt een stuk als 4 uitkezen. Die gaat Erik Jan nog even een beetje bewerken. En dan terugsturen en dan kies ik kiezen. Dus, maar een van deze ben ik gewoon helemaal content mee. Dus dat komt vast goed. Ja. Oh, dat lightje, ik krijg helemaal kramp in de kaarten voor je. Ildo bleef vanmiddag nog even bij opa en Beppe. Zaak is nog een squallen en ik ga nog correct even wat die het oor. Dus ik hel je alvast even de fruitkoer op van morgen. Dan ga ik weer naar een nieuwe basiskwaliteit met de Chitslag fruittoer. Dat kan ook nog mooi even. Dus lekker fruit hel ik. Ik ken thuis ook wel weer wat nieuwe fruitbroeken. Dus 12 vliegen in één klap. A few moments later. Oh jongens, dat ziet er toch weer overheerlijk uit. Een fruitpakket voor de Chitslag fruittoer van morgen. Serhuizen. Ja, Serhuizen. En ze hadden er altijd de verrastas, zeg maar. En er zit dan van alles en nog wat in. Dus die had ik. En ik ga nog wat iertbijkers hellen. En nog wat groenten, appeltjes en yoghurt. Dus eigenlijk voor het eten van jong. Wat willen mensen nog meer? Nou, we hebben genoeg fruit. We hebben wat eten gewoon. En Jelke, wat bestoort we al even gouden? Gatjeboren. Maar zo is Jelke had zijn boom misschien nog wat verlangd. Is het een stuk oorloske? Yes. Zie je het verkeerd? Nou, dat is een beetje gokker, hè? Ik ben heel benieuwd. Ik kan aan de kachel mooi jongens. Wat zin in. Hey, nou lekker jongens, ik kan maar lekker warm zitten. Maar echte warmte. Ik weet nou al waar ik zit, gewoon steeds maar. Mooi plakje hier is zo wat. Een lekker bij kacheltje, warm poeimalker. Oh, krijg wat. Zaken komt zo thuis, die soebatje mij Ivan. En die moest vanmiddag een uurtje jaren trainen. Oors maat ze altijd, of een uurtje nog veel eerder. Ze maat nog 4 uur de wijze. Dus van 4 tot 5. Dus ik breng ze en iemand van mij die brengt ze weer thuis. Dus goede verdeling zo. Nou, de jongens zijn er echt. En ik voel wat boven op de kast. Wie ik eigenlijk al een beetje vergeten dat we dat nog geren. En ik denk dat vindt hun wel geinig. De voetbaltaak. Wow! Ja, als de hutjes zit
dat zit helemaal... Oh, nou. werkt die Nou, dan mag maar even snel erbij wezen. Waar is waar? Zaak is... Ik ben geel. Dat Oké. popje werkt net met mij. Goed. Is het een beetje los? Oh, shit, dit is Oh, het. shit, met zijn schroefkastje, maar. Zo, die haal je schroefjes in? Mag ik zien? Was op zijn rechtje. Oh, dat schroefje. Oh. Maar je beweegt wel een beetje mij. Ja, maar ik denk dat er dan een baltje om komt, dan doet er niks. Dan gaat die zat, denk ik. Nou, en zo voor schroefje dat. Maar je kruiskop. Oh, wat hij er even een nee in, Ja, iemand. oké, je mag erin. Ja? Oh ja, 2 hier natuurlijk. Oeh. Nou, ik zat toch in om schroefjes zitje zaak, maar dit werkt niet, hè? Zo Dat is is het. een dingje pas. Ik las? Yes. Zit direct wat in dan? Zit die met ik een beetje onder. Oh jongens, nou, wie moet hem eerst even repareren? Zo werkt het net. Wie had een schroefje van? Kamer precies op. Zou die passen, jongens? Dat zou wel heel Voor cool mij zijn. voor. Ik denk het ook. Let's try. Maar we even shit. Oh joh, die man van die keer wel wat. Nee, ik kan hem voelen. Nee, Nou ja. maar ik kan past. Ja, oké. Nou, waar zit je nou nog eens? Maak je Waar is dat balsje? We hebben net minder van, toch? Even 0-0. Nou, even op een ei. Oeh, en het wordt spannend. Zaken, Thomas die is ontbad. Ivan verdedigd doet het. Oh nee, helaas. Het is toch 1-0 van Zaken, Thomas Boesma. Het wordt gevaarlijk. De bal is aan de andere kant. En hier al te zijn, het lijkt het haast wel een eigen goal. 1-1. Wow, en de keeper scoort. 2-1 van Ivan. Oh, sorry, 2-2. Ga ik in je mist dan? Ja, ik ga rechts krijgen als ik wil. Oeh. Nee. Oh, jongens, traaien. Wat een spanning. Oh, jouw traaien. Fjouwer, man. Oh, de jongens zijn wel fanatiek, jongens. Vind je me? Oh. Dat is een mooi goal. Uit het stadion wij, de hele bal. Had juist het Nederlandse elftal, is je niet waar? Nee, die rollen er heel die. Waar is je favoriete speler bij het Nederlandse elftal? En bij die zaken? Berghuis. Oké. Nee, ik ben toch wel een beetje fan van Nappert. Maar ja, dat is een keeper, hij is geen speler, hè? Nee. Weet je van waar die wij komt? Uit Nederland. Ek? Die komt uit Friesland. Echt weer. Uit Jouren. Die komt uit Jouden. En weet je hoe het ze hem nemen? Want hij is heel grut, hè? Weet je wat een tower is? Nee. Dat is een tower. De tower van de Jouwer nemen ze hem. Omdat het zo lang is. Dat is Hoe grappig. steert het? Ze denken, Hardy, maar gewoon stil, je bent er ook bezig. 8 zo. 8 zo. Foto's. Ga je Pieter oefening doen? Wat leuk. Pieter diploma. Ik heb het op mijn kast liggen, hoor. Ik heb het op mijn kast. Dagboek. Oh, de nee heet een mem. Oh, leuk. Die ken ik aan wel even voorlezen. Ik heb dat het zien. Oh jongens, en ik show je foto een heel leuk gedicht zien staan. Dus ik was even voorlezen. Beerke Benny houdt van winter, van kjeskes en van speculaas. Hij houdt van warme poeiemolken, Christiet en van Sinterklaas. Warme sokken, sjaal om mijn nekken, lekker bordje in de sneeuw. Beerke Benny is saggelokkig, hoe dat het altijd winter weer. Vind je hem winter ook wel leuk? Ja, Nee, doe net? Oh, het is mijn favoriet. Ik hoop eigenlijk dat we heel veel ijs en sneeuw krijgen. Ja, Daar hou ik dat zo van, hè? Vind ik zo leuk. sneaker lekker sneeuwbal een beetje. Ja, en een reetrieden op het sneeuwskepper. ijs. Maar zo'n sneeuwskepper had niet een Ja, sneeuwbalmaatje. sneeuwbalmaatje en sneeuwpop. En dan kunnen we paken daar bij de tribune, daar nice. Ik heb mooi met de slieden van haar. Dat is wel heel cool, hè? Ja, ik... Kan daar lekker een keer komen? Ja, wist, maar je wil dan denk ik komen. Vind ik wel gezellig. Vind je dat leuk? Door een wedstrijdje waar het snelste beneden is op de slieden. Ik of wie van? Het is net nog een idee om dat tegelijk te gaan. Wist je nog wat er met hij gebeurde vorige keer met de slieden? Wist je het nog? Wat weer gebeurd? Hij had die flare op een stjerren, hè, met de slieden. Hele slieden stick. Oh. Ja, nou, ik had er wel zin in. Maar je wel.
Nou, en dit vind ik altijd wel het geinigste in dit soort van boekjes. Dat zijn dan uitspraken van Ben. En eerst je het bij vastkut. Wanneer ik hoest over door de groenzakje om wat dat je Ben zei. Nou, dit is biegelijks. In de coronaperiode wie Yveske, fjouwer hier, thuis van squallen, want ze wie net fit. Tegerre gingen we naar de action. Dat ze in één kuchje mast en door de hele action raasde dat ze corona hier. Eén voordeel, ik hier een heel soort romtom heen. Nou ja, dat ben Ben, hè. Ik ga een keer een boejonkje van squallen hellen op een fiets. Hij moest achterop zitten en zei... Boervrouw had wel een dikke kont. Ik ga net zo volle plak. Ik wie in de winkel met mijn zoon, die wie toen treien. Doet er een vriendelijke jongen bij ons delroen en hoi zei. Mijn zoon zei doet je de jongen. Us mem had us heitel, ja? Us 10-jarige dochter zei bij het aanrekenen van haar kleen in het dure kleenwinkel dat we net z'n zeuren moesten over het bedrag, want we hier heel genoeg. Oh ja? Vreeg ik haar. Ja. Mem kan allemaal ook nog een dikke verkeersboete betalen, dus dan ben dat deze kleine peanuts. Alle oren klanten luisteren geniefelijk mij. Oh, en dit is wel grappig. Want zij komt hier uit Broeksterwaard. En haar dochter zit bij zaak in de klas. Maar dit gaat over haar zoon even. Lugine Loonstra. Mijn zoon vreeg aan Beppe wat die 2 kroepelhintjes dienen. Want ze zien het op elkaar. Beppe vertelde dat ze kroepen en verrelen winnen. En ze echt bandje kregen. Hij hier het heel begrepen. Op squallen vertelde voort aan elke nien. Dus hij tot op zijn mem zitten. En nu zit er een lietse pop in mem haar buik. En jongens, er staan weer al je nieuwe boeken in. Ik ga sowieso één besteld. Dat lijkt me echt super mooi. En dat is deze eerste, de Buste Baarlijke Baron. Dat lijkt me echt super mooi. Dan had je nog het winterboek, dus van 12 tot 6 hier. Er zit bij een boek vol met verhaaltjes, gedichtjes, versjes, spultjes, knutselwerkjes. Speciaal voor Ben van 12 tot 6 hier. Jelle en Juf. En Abe en de Aardigman. Abe verhuist naar een huis met een grote tuin. Als er een famke van het stek stiet, kroept er gauw onder een stroek. Omdat hij in zijn vorige wenplak plegen waard, wat er nou net meer oren bent te bordje. Maar al gauw verneemt er dat er net ellendig is onder die stroek. Ja, dus altijd mooie Friese boeken. Genoeg naar je kar. Ik zal eens even een bakje koffie van mezelf zetten. Jeugd wordt het mooi. Gitaar en voetbal en Ilde wordt aan toegebracht. Dus ga ik nou nog correct even stiert van het bakje. Nou, de jongens wonen even een boetenbordje. Ik zei dat ik wel even. We nemen de camera mee. Ja, je mag wel even haar, dat is best. Hoi, wie gaan een partijtje spelen? Wij gaan met mij naar... Zie je dat hij de koffie nog op? Ja, dat koffie. Ivan, wie gaan even een fieldje geleden? Zak. Zak je dat genoeg, Ivan? Nee, dienst is grutter. Wie gaan even precies gaan van wat maken? Wat maken? Steen, papier, schaar. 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 Ik heb een trein via achterop waar volgens mij niet los. Ja. Deze bal is net heel goed. Zie maar, die is net heel goed, maar zo goed dat hij ons stuit. Goed genoeg, toch? Ja. Zaak had zo volle bal. En toch is er al weer pleiten, hè? Oh. Mem zal zuiver. Hij dat ze eruit helpen. Oh, wat schön. Nou, super heet die hier. Hey, je wil met de goal ik af, hoeft dat nou? Oké, best. Die is lekker licht. Papa, die is lekker licht. Ik, hè? Ik kan het tegenhouden, jong. Nou, best genoeg. Hey, mem is in de lood wat koffie drinken, ja? Oké, doei. Goed zo. Zie je het? Nou, let me zien. Alleen nog scoren met links dus. Oh, nou. 50 14. Hey, ik ga in de huis. Ik vind het fris. Kom je moet 10 minuutjes in de huis? Doe we dan de voetbalkleding aan. Lukt het leren? Goed zo, hè? Oefenen, ja?
Nou, ik zal in de hoes even de voetbalspul voor de jongens kleerzitje. Even omklaaien aan en dan kan die op het voetbalveld. Nou, het spul voor de jongens lijkt klaar. Ik hier de hesjes mijn hoes om even uit te wassen. Die zit ik nog even opvouwen in een tas aan. Ik kan die echt meenemen. Het houdt heel wat in de voetbalmem wezen, hè? Waar hier dat ooit dacht. En stiekem vind ik het wel heel leuk. Nou, heb je de kleur voor jongens? Ja. Even lekker voetballen. Ga ik nog naar die jongens, hè? Ja, wel. De hele middag voetballen. Ja. Ben we nog niet burg? Nee. Oh, nou, gelukkig maar. Daar zit ook een beest. Een hoen. Een hoen of een kat? Poes. Ja, een kat. Een kat? Ja. Ik hoor van vogel. Of is het een kat? Een kat. Je rent heel vaak. Even zien jongens, wat vind je? Wat is het? Een kat. Oh ja, nou, twee katten. Waar? Een zwart-wieten en een reed-wieten. Ja. Nou, oranje even steenblauwe of heel het trorren. Wat was het? Dit is net handig. Ja, dankjewel. Oeh, nog een. Jongen, levensgevaarlijk hier op het dik. Zou die ene misschien de baby van die oren wijzen? Maar ik denk dat ze wat leien haar of zo. Want ze zit achter corona. Doei! Nou, daar gaan ze, de man. Nou, en ik weet dat ze als verrassing aan zijn hier op visite kregen. Had ik net verteld, moest verrassing blijven. Maar de goede cent komt bij hun deel op het veld. Nou, heel leuk toch? Nou, we benijd naar de verhalen. Nou jongens, het weer een prachtige dag. Ik ga je mijn om naar de fotoshoot in Ljout voor een verrassing. Wat het precies inhoudt, kom ik nog op waarom. Hak even lekker warm van je. Ik van alles in de hoes die. De jongens gaan heerlijk botten. Voetballen en nou wegvoetballen. Ik zou zeggen een tierenslaggerij. Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet blauwtong omheen en via het net de chill op te downloaden voor die tablet als telefoon. Of een night vlog. Hoi hoi!